€8,70. Kijk eens, alsjeblieft. Ja, dank u wel. Peter van der Kamp had al 20 jaar een eigen tabakswinkel onder Skroans in Ljouwert. Jong en oud komt hij zijn zaak voor sigaren en sigaretten. Van 1 januari zo maar er geen tabak meer verkocht worden aan jongeren onder de 18. Gaan de tabakzaken 3 keer of meer op de schreef, dan gaat de winkel tijdelijk dicht. Ja, ik las in de krant iets eerst van een maand of 3 maanden en dan volledig, ja. Ja, is fors. Ja. Maar daar zit hij ook net mij dat... Nou, prettig is niet natuurlijk met die gedachte. Dat is, nee. Op de werkvloer wordt het dan wel lastiger, zo. En dat is toch een zwaar voor Van der Kamp, want het is dreig in te schatten hoe oud de jongeren krijgt binnen. Dat klopt. Je weet, vanaf 1 januari wordt het 18, hè? Oh, Ja. oké. Dat is heel lastig. Dat is gewoon vragen naar ID-kaart. Alleen ja, de 16-jarigen, dat ja, is al lastig, maar nu wordt het 18. Dat is nog lastiger. Maar joh, binnen er wel heel streng in. Ja, zeker. Zeker met de penalties die er nu op staan, dan moet je wel. Vraag is zichzelf of de nieuwe regel jou een goed werkje zal. De sigarenhandelaar had zo zijn twijfels. Het is natuurlijk een utopie om te denken dat op het moment dat ze het niet mogen kopen, dat ze het ook niet krijgen. Dat gaat natuurlijk toch niet gebeuren. Ze liet het wel ter oren keepje. Ja, een oudere vriend of een familielid, zeg het maar.